Zo'n de wisseling in de parcours binnen deze man haast net te verslaan. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger wonnen maar liefst zo'n van de senior wedstrijden. Het vervangen van de Friese Volkert van der Wij van Teke Triemstra had het parcours compleet maken. Maar die stap wie van der Wij wol een flinke tegenvaller. Arno de Sneun in Dokkum hier Volkert van der Wij liep wel een flinke meivaller. Hij won Maarten Maarten Rutmer van der Meer en Reense Pieter Hiemstra in de finale van de parcours van der Bos. En pakten daarmee haar een eerste eindoverwinning. Daarmee binnen zijn voet in van de outsiders. Wat mij betreft kunnen we hier de PC eigenlijk verliezen dit hier. En dat is het team van der Bos. Die hebben van de tweede stickers volle wedstrijd wonen. Dus zijn met hun eigenlijk skamie vind ik dat ze de PC net winnen. Ja, dat is lekker. En we teruglezen bij dat parcours. Ja, nou ja, goed, zij is het gewoon. Ik bedoel, je kunt er wel omheen draaien, maar als je van de jonge partijen de zon van winnen, ja, dan ben je natuurlijk de grootste favoriet. Ja. Is het vooruit toch wel extra precair nog? Dat is natuurlijk bij dat team van Gert-Anne en Daniel Isiger zitten haast. Bist er op brand? Ja, tuurlijk. Ik ben heel gebrand om juist van dat parcours te winnen. Goed, ja, we kennen alle de verhalen wel, dat ze de eerste cyclus aan de kant zetten hebben en voor tegenkozen hebben. Ja. Dus ja, dat mag ik wel zeggen dat ze nou zo'n volle partijen winnen. En nou ja, het zou voor mij een hele mooie wraak zijn om hun juist op de PC te verslaan. Maar hoe veroorlijk het Kirsten Wijzekin, die snijdt maar publieken. Dat Volkert van der Wij en die vlinder in de eerste omloop maar liefst 4 voor Minion Art zien Martijn Olijnsma, Hielke Brunsma en Alian Adema. En dat parcours is voor in van de orenkanshavers. Thierry maait het parcours van der Meer, H. Olijnsma en co. Namelijk ook een overwinning in de boeze. Nou, als je kijkt zoals Joet, degelijk weinig fouten. Ik denk dat we een heel lang komen kunnen natuurlijk. Wij moeten net de eerste klaspartuur onderschatten, want we hebben wel van de eerste klaspartuur verleend. Dat zijn al van die instinkers, dus gewoon dat we goed kijken en dan kunnen we heel lang komen, denk ik. Ik vind het duidelijk dat er IJsman in een grote favoriet is, dat het parcours van der Bos is, dus dat ik maar eens best. Hoe zit dat erachter? Of twijfelsteven? Nee, natuurlijk niet. Er is natuurlijk één grote favoriet en dat is van der Bos. Ik bedoel, dat kies ik net lullen. Ik bedoel, ze hebben zoveel partijen van de tweede cyclus zij al won. Maar waar sting je hem dan? Nou ja, ik denk dat we gewoon op het tweede plek staan. Ik weet niet, we zijn wat een underdog denk ik. Van der Mulm uiteraard ik net voortpoetsen, want ja, hij zoekt ook wel schoon, die krijgt op dit weer in vorm. Hoe kan dat? Ja, misschien roept hij de PC aankomt. Hij is altijd de PC is goed en ja, nou ja, Joet hier die smaak ik te pakken en nou ja, ik vind het mooi voor hem, maar minder vroeg. Olijnsma doelt op het parcours van Johan van der Meulen, Jacob Wassenaar en Marten Veenstra. In de hele finale verslaat dat parcours het parcours van Olijnsma en staan zij eindelijk weer eens in de finale. En in die finale treffen ze de grote favoriet, het parcours van der Bos. Maar de finale wordt het neer. In het begin gaat het nog liek op, maar hier komen Van der Bos en die al op skinnen 4 westen. Van der Meulen die binnen uitkeerst en op 4 neert, 6 neert slaat Teke Triemstra de bal onderhands heel vrij boppen. En winnen ze maar 4 neert, 6 neert. Maar een geweldige rieger toont dit parcours aan dat ze haast net te verslaan binnen. Ja, het klikt. Het klikt. Ja, nou goed, als je wint klikt het natuurlijk altijd, maar we kunnen het gewoon vinden. De blikken naar eigen, dat zou het vaker genoeg. En we kunnen elkaar scherp houden. En als je minder daar hebben, dan kunnen oren we elkaar wel opvangen. Ja. Kun je zeggen, je binder weer? Ik hoop het. Ja, dat is wel heel diplomatiek. Ja, nou ja, zo is het. Het wordt elke keer een beetje beter en we hebben eindelijk nou eens een omloop wonen en dan bleef we staan en ben je nou in. Dus het lijkt dat we krijgen op die we binnen. Er wordt wel eens wat gekskerend voor je een parcours zijn, het parcours van de kneusjes. Hoe zie je dat? Nou ja, we hebben genau mooi maken dit hier, maar nou ja, het lijkt dat we er allemaal omgaan kunnen en misschien wat het waantje brengt. Ja, want dan geef ik al geen excuses. Die moeten er nog net meer wezen, we moeten nou staan. Ja, dat jouwt nou toch niks meer. We zijn er nou gelukkig een bij dat, nou ja, dat is het gevoel wel even goed en ik dan wel redelijk in de kist. We moeten de finale om dan, dus dat jouwt wel een soort, maar wel wat vertrouwen, ja. En samen maakt het de man die het weesje zijn laatste PC keert toch nog kans op een mooie afskiën. Hoewel, als je dit zou joggen, Kijk net nat in de neus. dan begin je daar wel een beetje rond te twijfelen.